Alles wat binnenkomt, komt via de zintuigen binnen. Ik vraag me altijd af hoe het zou zijn om met de ogen van iemand anders te gaan kijken. Het is een hele frisse, nieuwe kijk naar niet alleen de islamitische cultuur, überhaupt cultuur, als iets wat heel erg verankerd is in de zintuigen. Ik geloof erin dat de geschiedenis van kleuren en van geur en van manieren van dingen aanraken, van handschudden, ja, van manieren van naar dingen kijken, dat heel veel zegt over culturele geschiedenis. En dat we daar heel veel baat aan hebben om daar meer over te komen weten. Ik ga ervan uit dat de manier waarop wij de wereld waarnemen door onze zintuigen, dat is niet vanaf je geboorte een gegeven. Je leert je zintuigen te gebruiken. Je leert op een bepaalde manier te kijken. En er zijn regels hoe je het moet doen. De focus te leggen op de 5 zintuigen, dat is vernieuwend. In de islamologie ben ik de eerste die het echt is gaan aanpakken. Als we het over de Arabische wereld hebben, dan gaat het over de islam of de Arabische ander als een uitdaging of nog erger als een probleem. En dat vind ik veel te kort door de bocht en heel jammer. Dus als ik iets kan bijdragen aan een ruimer kijk naar de Arabische wereld, dan zou ik heel blij zijn. Ook om te laten zien dat er naast die problematieken ook andere dingen zijn waar we het over kunnen hebben. Een rijke geschiedenis, een rijke beschaving, poëzie, wetenschap. Jawami al-Lava gaat heel expliciet over het aanraken, het gebruik van geur ter bevordering van het plezier. Het aanraken van objecten of van mensen, het handen schudden is een belangrijk onderwerp. Het aanraken van rituele objecten, de Kaaba, het graf van een heilige. En dan verzamel ik zeg maar de passage die hierin staat. En vergelijk ik dat met andere passages uit andere boeken, zoals deze. En probeer ik een ontwikkeling te schetsen van hoe mensen over geur zijn gaan nadenken in de islamitische wereld. En dat probeer ik te linken aan bepaalde periodes, aan bepaalde culturele voorkeuren. Und ja. Und ja. Wat moet je jetzt machen? Umdrehen. Und dann das. So jetzt? Ja. Du musst diese. Dann musst du in die Mitte jetzt und hier so drüber. Okay. Nee. Du sagst, weiß ich nicht, was das ist. Ah, wir haben nicht gut sortiert. Warum? Na, weil
wenn man Wissenschaftler ist, dann sortiert man alles immer ganz genau ins richtige Fächchen. Aber ich bin ja auch kein Wissenschaftler. Doch, eigentlich schon. Nö, Doch. nö, Jeder ist ein Wissenschaftler. nö. So, jeder. Naja, du musst auch kein Wissenschaftler sein, wenn du nicht magst. Nee, ich will eigentlich gar kein Wissenschaftler werden. Wieso? Was willst du Weil sonst das werden? irgendwie nicht so mein Ding ist. Ja, kann noch kommen. 4 Stück, ha? Ja. Ach, bin ich? Nein, ich bin. Na, guck mal, aber was ein Wissenschaftler macht, also was ich zum Beispiel mache, ist auch so ein bisschen, dass ich Dinge auseinandernehme. Und das baue ich jetzt alles fein zusammen. Und das mache ich dann auch mit dem Arabischen so. Hier ist ein kleines arabisches Wort, sagen wir mal. Ja. Und dann mache ich das alles zusammen und dann kriege ich am Schluss ein schönes Gebäude. Ja, ein schönes Wort. Mijn derde keer hier in Feest. Ik kwam hier toen ik student was. Een traditionele Arabische stad waar van alles gebeurt. Visueel, net al wat geluiden gehoord van mensen die langsliepen. Geuren, uiteraard. Feest kun je beschouwen als een soort canvas waarop mijn onderzoek wordt geschilderd. Het geeft een gevoel van de werkelijkheid van de zintuigen. Wat zintuigelijkheid echt betekent. Ik ben momenteel bezig met een onderzoek naar ruiken en parfum in het Osmaanse Rijk. Hier in Fez is de lucht. Als je hier door bepaalde straten in de zoek loopt, geur van vlees. Geur van de cafés waar je langskomt. Stel je voor, jouw zintuigelijke apparaat is een huis en je kijkt naar buiten door 5 ramen. En dat zijn de 5 zintuigen. En ieder huis is verschillend per plek. Maar er zijn toch binnen een cultuurgebied overeenkomsten. En ik probeer dus grip te krijgen van hoe het per gebied in de islamitische wereld en ook per tijdperk eruit heeft gezien. En ik hoop dat door het beschrijven van die zintuigelijke manieren van de wereld begrijpen, dat ik iets kan bijdragen aan beter begrip van de anderen. Als der König schon nicht mehr da war, war das auch die Tür zwischen 2 Teilen der Stadt von Berlin. Ach, die bei der Mauer. Mit der Mauer, genau. 28 Jahre lang war da diese blöde Mauer. Das ist ja schrecklich. Ja. So lang durfte meine Oma uns nicht besuchen kommen. Dich nicht besuchen können. Ja. Echt? Hä? Was soll ich jetzt sagen? Du hast doch gar nicht die Mauer miterlebt. Die Seite. Doch. Echt? Als ich geboren bin, war die noch da, die Mauer. Echt? Habe ich das noch nicht erzählt, dass ich Fußball gegen die Mauer gespielt habe? Nein. Ja, ich hatte einen Freund, der hat direkt an der Mauer gewohnt. Oh. Warte. Het idee was dat je na de Tweede Wereldoorlog in die kringen waar mijn familie in zat. Het belangrijk was dat je weltoffen was. Open tot de wereld. Dus van vroeg af hebben ze tegen mij gezegd: je moet openstaan voor andere culturen, ook op de achtergrond van de geschiedenis. Fertig. Ja. Ja. Mooi. هلا موال زن نا بلده
تقدر ب120 مليار Was 130. 130. شكرا. Oké, ga door, Reinier. حاليا يتمحور يتمحور. يتمحور. شكرا. Oké. Ja. Ja, mooi dat je yatamahwaru hebt gevonden. Dat is een werkwoord dat is afgeleid van een naamwoord, mihwar. Mihwar is een access. Een as. Puur uit nieuwsgierigheid dingen verkennen, leren. Dus eigenlijk een beetje als abstracte wiskunde of zo. Dat was voor mij, zeker aan het begin en ook nu nog, heel aantrekkelijk en belangrijk. Daarnaast krijg je het gevoel als je Arabisch leert dat er een wereld open gaat voor jezelf. En dat je van die wereld misschien ook iets kunt vertalen naar je eigen taal en naar je eigen cultuur. En dan denk je ineens, ja, leuk. Misschien is er een manier om hierover te schrijven of over te praten. Met studenten dus te discussiëren om die rijkdom door te geven. Ook aan anderen. Dus dat is de meest belangrijke manier om de samenleving te bereiken. Er worden nog steeds altijd vragen gesteld over... meneer, hoe komt het eigenlijk dat u als niet-moslim de islam bent gaan bestuderen? Heb ik nooit als een probleem ervaren of ik ben nooit gekwetst gevoeld of zo. Maar het is in een versnelling gekomen natuurlijk de afgelopen jaren. Daar zit een zekere spanning. Ik vind het fascinerend hoe de menselijke geest werkt. En ik zie de schoonheid van bepaalde religieuze uitingen. En dat is wat mij betreft voldoende. Afwan. عفوا سلام. السلام عليكم. عليكم السلام. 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 مرحبا. شي بخير. الحمد أنت لله. فاضي؟ فاضي الحمد لله. الحمد لله. تفضل. أجلس هون؟ هنا. أوكي. علاقة الرأس ولا اللحية بس. اللحية بس. حلق. هنا. وشوية حول الأذنين. طول دوري. اشتريت طيب حجر المسك. الطيب المسك زوين المسك. هذا الأصلي في رأيك؟ الأصلي ما تقدرش لا تحكم. قال صاحب المحل. ما تقدرش تحكم لأن ما خصني اللي مختص بهذا الشيء هو اللي يعرف. هذاك دابا حنا في شهر رمضان في المساجد ملي كيكون شي واحد داخل المسجد كيدير هكا كيدهنو هنا العنبر بصفة خاصة والمسك. باش كيبقى الريحة الريحة في الثياب زوينة وهي كتبقى لمدة 48 ساعة الرائحة 48 ساعة. ندير لك المسك. لا شكرا. بلاش بلاش. خلاص. شكرا يا سيدي. شكرا ياسر. أحسنت. نعيما. شكرا. نعيما. نعيما. Ik ben zelf de afgelopen jaren tot de conclusie gekomen dat ik een meerdelige geschiedenis van de zintuigen in de islamitische wereld ga schrijven. تتخصص في الفلسفة. لا مش مختلط. قبل الفلسفة الاجتماع. شوبنهاور باللغة العربية. Ja, idealiter over 3-4 jaar ben ik klaar.
En dan ga ik door met bestudering van de zintuigen. Als ik dat voor elkaar heb gekregen, dan ben ik nog lang niet klaar. Maar het voelt als een plan. Ook iets waar ik echt naar uitkijk. Deze neem ik wel mee. عندك الصرف؟ نعم يوجد. شكرا. مرحبا. بسلامة. بسلامة شكرا. In een heel algemene zin beschouw ik mezelf als een humanist die blijft geloven in universele overeenkomsten tussen mensen. Dus ik koester de hoop dat ik, ondanks het feit dat ik wit ben en ondanks het feit dat ik niet moslim ben, met moslims, wit of niet wit zijnde, in gesprek kan gaan. En dat we voldoende overeenkomsten hebben om over fundamentele menselijke vragen, om het daarover te hebben. Alles is doordrenkt van het gedachte dat je iets doet om West en Oost bij elkaar te brengen. Je moet er echt aan geloven dat je iets doet wat op lange termijn nuttig is voor mensen. Dat het ze gaat helpen elkaar beter te begrijpen.